Je maakt plannen op papier met elkaar en er zijn al dus verschillende partijen bij betrokken. De gemeente, de natuurbeheerders, de Waddenvereniging, Rijkswaterstaat, de aannemer van Rijkswaterstaat. Je gaat samen om tafel om iets voor te bereiden. Maar dat is een papieren exercitie en nu hier staan we met de voeten in de Waddenzee. Dit is de praktijk en hier leer je heel veel van. Ik loop natuurlijk veel op het water rond, dus ik vind dit soort dingen wel belangrijk. Is het waar? Nee, valt op zich allemaal mee. Het is ook oefeningen. Ja, maar het is wel een oefening onder relatief barre omstandigheden. Ja, we zijn wel wat gewend. Ja, dus dat is goed te doen. Is er nou klaar voor een olieramp hier, nou is zo'n oefening? Nee, ze zijn absoluut niet klaar. Maar wat ze nou gaan doen is dat ze op basis van deze oefening gaan we dus verder kijken. Ja, hoe gaan we nu nog verder? Maar we hebben nu wel een basis van hoe kunnen we vrijwilligers inzetten. En dat kan heel grootschalig. Ik bedoel 10.000 vrijwilligers zou een mogelijkheid zijn als alle eilanden onder de olie komen. We hebben nu ook een systeem wat ingezet kan worden. Dat is deze oilcrawler of watcrawler. En we hebben nog een systeem in Groningen. Dat is de rietsnijder die ook op droge platen en in het natte kan werken. Dat is altijd het moeilijke hè? Met een olieramp. Ben je er klaar voor? De omstandigheden zijn altijd anders. Dus je probeert je zo goed mogelijk voor te bereiden. Maar ja, de oefeningen leren waar we staan. En op dit moment kun je gewoon nu niet meer oefenen. Het waagsel waait weg en ook de veiligheid van mensen komen in het geding.